Een groot onderzoek naar vismigratie. Het is maandag 28 oktober. Dit is Zeeland Nu. Wetenschappers hebben Zeeuwse visser nodig. Opnieuw boosheid over de trekdijk. En klokken luiden voor de vrede. Dames en heren, goedenavond. Zoutwatervissen die de rivieren opzwemmen om zich in zoet water voor te planten. Trekvissen heten ze. En ze komen steeds minder vaak voor. Onder andere door allerlei troep dat in het water terechtkomt. Onderzoekers uit binnen- en buitenland doen er onderzoek naar. Op het visserschip van Job Bout uit Tholen. Ja jongens, we zijn ver van huis. We zijn op de Waal, ergens bij Tiel. Hier ligt namelijk het Tolse visserboot van Job Bout. En die vist op een hele speciale manier, een ouderwetse manier. Is namelijk vissen met een ankerkuil. En op deze manier kun je dus heel goed onderzoek doen naar de vismigratie. Dit is dus het ankerkuil en daaraan vast zit een net van wel 70 meter lang. Door de stroming van het water zwemmen de vissen in het net. En je vangt dus vis terwijl je voor anker ligt. Ja, dat is gewoon een pracht van een visserij. Het is nog van vroeger. Mijn vader deed het al, mijn opa deed het. En ja, jij hebt er geen VPK's voor nodig. De natuur, dat zie je zelf, de natuur moet zijn werk doen. En daarmee is het een hele verantwoorde manier van vissen. Omdat de boot stil ligt en de netten raken de bodem niet. Helaas vist Job nauwelijks meer op deze manier op de Wester- of Oosterschelde. Het is simpelweg niet rendabel genoeg. De ankerkuil die wordt eigenlijk gebruikt voor de visserij sprot. Dat is een vissoort. Een vissoort. Ja. En die komt in de winter altijd bij ons voor. Dus wij vissen in de winter altijd op sprot. Maar sprotvisserij is een jaar of 8 terug is dat eigenlijk helemaal ter ziele gegaan. Omdat de sprot die wij altijd vangen, die komt nu uit Polen, uit de Oostzee, Bulgarije en dat soort landen. Landen waar de arbeid een stuk goedkoper is. Toch kan Job en zoon Sjaak het ankerkuil zo nu en dan uitzetten tijdens onderzoeken. En in die onderzoeken wordt onder meer gekeken naar de visstand. Zo. We hebben hier de vangst. Dan gaan we de visjes even sorteren. Ja? Oh, jij hebt al een mooi baarsje. Dit is een baarsje. Ja, en dit is een jong brasempje. Dus dat doen we even in deze tuil met water. Het wordt steeds beter. Maar toch zijn er nog vragen, zoals je nu ziet ook. We vangen een hoop plastics. Er is al berekend dat er, ik weet niet hoeveel kilo's plastic, ook die met de rivier mee naar zee gaan. Ja. En hoe verder het rolt, dat kun je hier heel mooi zien. Als dit een grote plastic zak is geweest, wordt het steeds kleiner en kleiner. Doordat het de rivier afrolt over de stenen. Juist. En op een gegeven moment is het zo klein dat het microplasticjes worden. Ja. En dan wordt het door de vis vaak gezien als zijnde, oh dit kan ik eten, het ziet eruit als voedsel. En zo komt het in onze vis terecht. En dat consumeren wij weer. Nu probeert men te achterhalen waar dat plastic allemaal vandaan komt. Maar ook worden de gevangen vissen bekeken en gemeten. Ja, we hebben nu tot nu toe 4 vissoorten gevangen van verschillende groottes. Alle van 7. We krijgen meer soorten, maar de aantallen per soort worden minder. Een paar keer per jaar kan het ankerkuil dus uit voor dit soort onderzoeken. Maar liever zou Job zien dat het vissen op deze manier weer commercieel aantrekkelijk wordt. Absoluut. Kijk, ik kan het nog doorgeven, Sjaak. Eventueel kan Sjaak in de toekomst ook nog met ankerkuil vissen. In ieder geval de kennis die blijft bestaan. Maar voor nu wordt het vissen dus gewoon weer terug het water ingezet. Doei! Ze hadden hoop op een positieve uitkomst, maar nu de gemeente Middelburg toch een industrieterrein wil maken bij Nieuwe Sint-Joosland, gaat de werkgroep Trekdijk opnieuw protesteren. Ik ben echt boos. Dus er zijn al een aantal mensen op het dorp die niet weten of ze hier dan wel zouden willen blijven wonen. De groep wil geen bedrijventerrein omdat ze vrezen voor de leefbaarheid in hun dorp. Dus er is hier al zoveel omheen gebouwd. De N57, de A58, het Sloe, Arnestein. En nou krijg je dit op een paar 100 meter van je deur af. Ja, we vinden het echt de leefbaarheid aantasten van het dorp. De kinderen van 5 basisscholen in Capelle kregen vandaag speciaal bezoek. Het 4 mei-comité bezorgde 700 lunchpakketjes. Heel belangrijk dat deze geschiedenis ook blijft, hè? Ook bij de kinderen. En het is van groot belang om te weten dat we al 75 jaar in vrijheid kunnen leven, ook in Capelle. We zitten een film over Canada te kijken. Hoe ze Westerschelde dat bevrijd wordt en dat is een belangrijke vaarroute naar Antwerpen.
Je krijgt onderwijs. Is het belangrijk om dat te herdenken, denk je? Ja, omdat er heel veel soldaten zijn overleden. De bekleding begint te rafelen, de armleuningen breken af, ze beginnen wat vlekkerig te worden. Spreekwoordelijk, we willen ervoor waken dat we er echt doorheen gaan zakken. De stoelen van Theater de Verwachting in Rithum zijn versleten. Om hun nieuwe stoelen te betalen zoeken ze nu nog sponsoren. Want met alleen subsidie redden ze het niet. Er zijn behoorlijk wat vaste gasten hier. Die zitten altijd heerlijk, zeggen ze. Maar ze kunnen dus nu heel actief ook meehelpen door een stoel te sponsoren. En dan is het eigenlijk een beetje alsof je je eigen theaterstoel hebt. Alsof je je eigen theaterstoel hebt. De stoelen kosten €250 en dan krijg je zelfs een hoesje erop met je eigen naam. Deze 3 stoelen zijn al verkocht. En de rest moet allemaal nog. En komende vrijdag luiden op maar liefst 26 plekken in West-Zeeuws-Vlaanderen tegelijkertijd de kerkklokken. Zo wordt de bevrijding van 75 jaar geleden herdacht. Iemand die vrijdag zeker naar buiten gaat om dat moment mee te maken is de 92-jarige Jaap Schijven. Hij maakte de oorlogsjaren mee in Oostburg. Een ruïne. De meeste huizen waren zwaar beschadigd. Op de plek waar hij woonde aan de oude stad staat nu een ander huis. Wel is er nog het gebouwtje waar zijn vader, die in het verzet zat, onderduikers hield. Ook Jaap deed werk voor het verzet. Hij was boodschapper. Waar staat die bunker bijvoorbeeld? Kan je een beetje opmeten waar die staat, dan kon dat doorgegeven worden. Een onderduiker wegbrengen naar een boerderij waar hij niet wist waar hij naartoe moest ik dat doen. En ook, laten we zeggen, pistolen of een radio ergens naartoe brengen. Al is het lang geleden, de beelden van dood en verwoesting staan op zijn netvlies gebrand. Hij vindt het mooi dat de gebeurtenissen van toen nu worden herdacht met gezamenlijk klokgelui. Dat je dat dan toch nog weer een keertje onder de aandacht brengt van de bevolking. Dit is allemaal gebeurd en dat je dat dan gezamenlijk doet, dat is best wel een goed idee. Hij is pas 16 jaar en wil maar één ding: profhonkballer worden in Amerika. Voor Oranje onder 15 was hij al pitcher tijdens het WK in Panama. En juist op die positie wil Dorian Lippens uit Terneuzen ook in de Verenigde Staten het verschil gaan maken. Ik ben Dorian Lippens. Ik heb 3 EK's, 1 WK gespeeld en ik ben geboren in Terneuzen. Dorian Lippens dus. Voor even is hij terug op de plek waar hij vroeger het liefst samen met zijn vader trainde. Het Zeeuwse honk in Terneuzen. De 16-jarige Dorian woont nu als jeugdinternational in Haarlem, maar hij is zijn roots nog niet vergeten. Het is leuk om alle herinneringen terug op te halen. Het is wel de plek waar ik vooral ben begonnen met mijn vader met trainen en zo. Waar we echt specifiek begonnen te trainen met pitchen, slaan en zo. Vooral het werk aan mijn techniek. Is er nog een herinnering die er voor jou boven uitspringt? Ja, toch wel de ballen over het hek in gooien. Dat is wel echt wel een ding wat ik denk van hoe kon ik dat doen überhaupt. Dat ik echt dacht van, vind ik wel knap nog steeds dat ik het gewoon overheen kan gooien. Lippens speelt vanaf april voor de Amsterdam Pirates in de overgangsklasse, het op 1 na hoogste niveau van Nederland. Maar de lat ligt hoger. Via het Centrum voor Topsport en Onderwijs in Amsterdam wil hij prof worden. Het liefst als pitcher. Het is nu 5 jaar. Het is mijn doel Amerika te bereiken, carrière op te bouwen in Amerika, de Spelen te halen. Het is wel echt een droom dat ik wel heb om daar voor het Nederlands team uit te komen. Mijn familie, gewoon dat ze trots zijn op hoe ik het heb gedaan, hoe ver ik ben gekomen. Maar een goede honkballer word je niet zonder hulp. Zijn vader is belangrijk voor Dorians ontwikkeling. Net als zijn halfbroer Byron Cornelissen, die 6 jaar lang pitcher was van het Nederlands honkbalteam. Hij vraagt ze dan ook regelmatig om hulp. Dat is heel belangrijk. Ik wil wel proberen om mijn broer te overtreffen natuurlijk. Dat is altijd wel leuk. Ik luister ook nog steeds gewoon heel veel naar mijn vader. En als ik iets niet weet, vraag ik het aan mijn vader of dan vraag ik het aan mijn broer. Want toen hebben we meestal wel connecties dat ik wel te weten kom wat ik wil weten. Wat kan je nog van je broer leren? Dat is wel een hele goede spitter, een effectbal. En misschien hoe ik sommige mensen moet aanpakken, zeg maar qua opstellen van fastball of curveball of buitenkant, binnenkant, zeg maar hoe ik dat moet doen. De weg naar de top is nog lang, maar Dorian weet waar hij aan moet werken en heeft goede moed dat hij het hoogste bereikt. Ik moet hard werken aan mezelf, ik moet nog steeds hard werken aan mijn techniek. Ook gewoon hard werken aan mij als persoonlijkheid. En als dat allemaal gewoon goed gaat, dan zou het wel moeten lukken.
Het was prachtig herfstweer vandaag. Er was een mix van wolken en zon en de temperatuur van 13 of 14 graden is heel gemiddeld voor deze tijd van het jaar. En morgen dan meer van hetzelfde. Daarna blijft het wel zonnig, maar wordt het een stuk frisser. En zo aan het einde van Zeeland Nu op de maandag is natuurlijk altijd de vraag: wie zit er aan tafel bij Jan-Jaap? We hebben het over de Olympische droom van basketballer Jesper Jopse uit Vlissingen, want hij wil dolgraag volgend jaar naar Tokio. Voetballer Jarik Dorst van Barendrecht droomt nog altijd van het profvoetbal. En trainer Marco Groeneveld legt uit waarom hij nee zei tegen Goes. Dat straks in de derde helft. En dit was het voor mij. Ik ben er morgen weer en voor nu nog een fijne maandagavond.